Goedenavond, goedenavond. Ja, goedenavond, goedenavond. Ik weet dat je het al kent. Matthäus 16, 19. God heeft jou als vrouw niet gemaakt, of God heeft jou als mens niet gemaakt om aan de zijlijn te staan. Ik kwam jou vandaag wat herinneren. Ik kom jou vandaag alleen iets herinneren. Dat God jou niet heeft gemaakt om aan de zijlijn te staan. Dus als je daar nog steeds staat, vandaag kom ik je herinneren that you have to make a step. You have to take a step. You have to do something to move from where you are standing next to the line. Oké? Dat lijn waar je steeds tegenaan wil blijven staan. Vandaag ben ik je komen herinneren dat jij daar niet voor gemaakt bent om ergens te blijven staan, maar om je geestelijke autoriteit te wandelen. Ja, ik wil jou zeggen, het is tijd dat elke streep, elke muur, elke ketting, wat het ook is die je, weet je, in de weg staat om te bewegen, om voort te bewegen, om door te gaan, om te kruipen, om te springen, om te rennen, om dat te doen waar jij voor bestemd bent. Het is de tijd dat jij in geestelijke autoriteit gaat wandelen. Ja, jij, dochter, zoon Gods, jij moet de keuze maken in de geestelijke autoriteit te gaan wandelen. Ik ben jou komen vertellen dat Jezus heeft jou de sleutels van het koninkrijk gegeven. Wij hebben door Jezus de sleutels van het koninkrijk gekregen. Lees het zelf maar in Matthäus 16, 19. En het is misschien symbolisch hoe ik het vertel aan jou vandaag. Tuurlijk is het symbolisch. Maar je moet wel gaan inzien welke sleutels aan jou toevertrouwd zijn, opdat je in het geestelijke autoriteit kan gaan innemen en wandelen. Gewoon springen, rennen, kruipen. Maar beweeg. Blijf niet bij dat grens, bij dat lijn staan. Want symbolisch betekent dit gewoon een toegang. Symbolisch betekent deze sleutel gezag. Symbolisch betekent het overwinning. Maar als je blijft staan, als je blijft zitten, als je niks doet, geen enkele voortbeweging zelf gaat uitproberen. Jongens, dames, waar zijn we dan mee bezig? En daarom moeten we stilstaan dat deze sleutel uit Matthäus 16, 19... Sleutels zijn om te openen en te sluiten. Wel eens symbolisch, maar het is om te openen en te sluiten. Als ik dit zo zeg, dan wil ik dat je bij stilstaat dat in het geestelijke wereld heeft het een betekenis. Een betekenis dat jij niet meer kan blijven zitten, blijven staan, blijven huilen, blijven deprimerend, blijven maar klagen, blijven maar mompelen. Nee, jij Gods dochter, jij Gods zoon, jij hebt sleutels ontvangen. Zo moet je gaan inzien, jij kunt toegang openen tot Gods zegen. Jij kunt dat. In het geestelijk heeft hij jou die autoriteit gegeven. Maar wat doe je daarmee? Het tweede stuk is dat je daardoor ook... jij hebt de toegang om de vrede Gods en de bescherming van God te ervaren. In jouw proces, in jouw situatie. Ja, dat kan jij en ik nog steeds doen. En je kunt de deuren sluiten. Aha. Jij kan de deuren sluiten. Welke deuren? De deuren van angst, waardoor je nog steeds staat. Waardoor je nog steeds zit. Waardoor je nog steeds mompelt, klaagt, deprimerend en al die andere dingen wil blijven doen. Ja, wat jou niet meer toebehoort. Maar dat doe je nog steeds. Maar ik wil je zeggen dat jij die deur kan sluiten van angst. De deur van verwarring en het negatieve invloeden. Alleen jij kan die deuren sluiten, want je hebt die sleutel en die autoriteit in het geestelijke van de Heer ontvangen. En daarom zegt Jezus ook toch, wat jij op de aarde bindt, zal in de hemel gebonden zijn. Dat wil zeggen, jouw gebed, jouw woorden en jouw geloof hebben hemelse kracht wanneer ze in lijn zijn met wat? Met Gods woord. Dat is het sleutel, Gods woord. Jij moet je vullen, hervullen, herzien. Ik weet niet hoe ik het mee moet geven en herinneren aan je. Wij hebben een plicht om ons te dompen en te onderdompelen en constant onszelf in dat woord te kleden, in het woord te willen zijn, vullen en vervullen constant. Want het woord is dat wat ons helpt om te staan in dat geestelijke autoriteit dat God ons heeft toevertrouwd. En daarom moet je inzien dat die sleutel dat jij hebt ontvangen niet zomaar een sleutel is.
Zoals ik vanmorgen ook al vertelde. Het is tijd dat we gaan bidden. Wat voor gebed doe jij? Doe jij dat gebed van geloof? Doe jij spreken in geloof? Doe jij leven spreken over jouw huis, over jouw kinderen, over jouw toekomst? Doe jij deze leven spreken over jouw situaties? Ben jij eentje die Gods woord aan het verkondigen bent? En niet wat je voelt, niet je emoties, niet je gevoelens, niet, weet je, maar wat heeft hij je beloofd? Doe jij dat wat hij jou heeft beloofd ook uitdragen? Of sta jij nog steeds daar stil, zittend, kwijnend, alles wat negatief is, omdat jij niet iemand bent dat wat God jou in belofte heeft toevertrouwd kan verkondigen in? Because you are not believing God's words. Jij hebt ook van hem de macht en de wijsheid gekregen om dingen af te wijzen. Dat wat niet van God is, mag jij en kan je afwijzen. Ze hoeven niet deel van jouw bestaan te zijn of te blijven. Want het is niet het buitenwereld die het moet doen. De geest Gods in jou wil dit met jou doen, hand in hand. Zo jij moet deuren sluiten voor de angst, voor de twijfel en die leugens die nog steeds tot je hebben mogen spreken. Zo om jou te brengen in depressie, om jou te brengen in het gevoel van ik deug niet en dit. Nee, kap ermee. Kies voor het leven. Kies om de geest Gods hand vast te houden. En het is tijd dat wij ons opstellen voor zijn tegenwoordigheid. Welke tegenwoordigheid? De Heilige Geest Gods wil zijn tegenwoordigheid in ons doen bekendmaken. Maar wij moeten ons daarvoor openstellen. Wij moeten nodig dagelijks de Heilige Geest uitnodigen. We moeten dagelijks met hem in contact zijn. We moeten dagelijks weten dat we hem elke ochtend mogen begroeten. Want het is gewoon een mens met ons. Het is 3 in 1, Vader, Zoon en het Heilige Geest. Maar hoe ga je hiermee om? Ik denk dat er niks beters is dat we het ook proclameren. Wij moeten die vrouwen zijn, die mannen zijn die leren te proclameren. Wanneer we Gods woord eigenen, sta op en proclameer het. Zeg ook Heer, dank u voor de sleutels die u mij hebt gegeven. Dat u mij geeft om te herinneren wie ik in u ben en u in mij bent. Leer mensen te gebruiken met wijsheid en geloof. Ja, want ik wil uw wijsheid en geloof hierin kunnen uitvoeren. Vandaag, Vader, en iedere andere dag vanaf nu naar heden, open ik de deur voor uw vrede, uw voorziening en uw zegen. Niet alleen voor mij, maar voor mijn buren, voor mijn kinderen, voor mijn familie, voor mijn generatie. Voor ieder die in contact met mij is. Daar sta ik vandaag op, Vader. En ik sta in geloof ook voor hun op, Vader. En Vader, ik sluit de deur voor alles wat niet van u is, in de machtige naam van Jezus Christus. Wij zeggen samen hierop amen en amen. En ik denk werkelijk dat wij niet mogen vergeten wie wij zijn. Jij mag niet vergeten wie jij bent. Ik wil je herinneren dat jij een koninklijke zoon, dochter met een sleutel in je hand bent. En niet zomaar een sleutel. Herinner jezelf, Mattheüs 16:19 is een sleutel die toevertrouwd is aan jou en mij. Dus jij hoeft niet te wachten tot iemand anders iets opent. Zus, broer. Nee. Jij hebt de sleutel ontvangen. God heeft jou al de autoriteit gegeven om te handelen in geloof. Ik hoop dat je dit kan omhelzen. Dat je dit kan omarmen. Dat je dit woord wil laten bezinken. En het leven wat erin zit. Laat leven in jou en door jou heen. Opdat je ieder mag bemoedigen. En dat mag zijn in dat autoriteit dat aan jou gegeven in het geestelijke. En dat jij zal die sleutel gaan gebruiken. Mattheüs 16 vers 19. Om dat te binden wat gebonden moet worden. Om dat vrij te zetten wat vrijgezet moet worden. Ga handelen. Wandelen. En doe dat waar jij voor door de hemelse Vader voor geroepen bent. Om zijn wil hier op aarde te doen manifesteren. In Jezus' naam. Stay blessed. Jouw dienaar Franselise. God is an awesome God, he reigns from heaven above with wisdom.